Zijn we weer? Jawel. Waarom kijken jullie zo raar naar mij? Dan gaan we opnieuw doen. Ik was echt aan het denken, hij gaat zeggen, hier zijn we weer. Zo begin je Zijn we weer met de gloednieuwe... Oké, wat moet ik deze keer doen als intro dan? Wacht eens. Yo, gabbers. Hey, doe maar een meisjesstem. Oké. Nee, dat kan ik niet. Mijn stem is daar te brakka voor. Iets in de aard van, ik heb hier een iconisch duo bij... Ja, Nee, een iconisch trio. Maar wij gaan vandaag de duo's. Wij zijn Exact. tenminste... Dat was ik al van plan, maar daarvoor, wat moet ik eerst zeggen? Oké. Ik moet toch iedereen verwelkomen? Hoe doe ik dat? Ja, hoe doe je dat meestal? Yo mensen! Zoals Dylan Hagens of zo. Ja. Dit is een Q-podcast. Top Tierlist met Gerben Tuurlings. Wat gaan we eerst? Beginnen we bij van boven gewoon? Ja. We zullen beginnen met het begin. En ik hoor jullie al komen. Het eerste duo is Celine en Michiel. En oké, zeg uw mening en ik ga... To be honest, ik kom hun wel vaak tegen op mijn For You. Dan kijk ik naar hun likes en hun views. Dan denk ik van, maat, insane. Ik ken ze helemaal niet, maar ik heb wel echt alle respect nu hoe dat ze zo consistent blijven posten. En welke kampstraat hij nu krijgt. Dat hij bijna elke voetballer... Hij zit van de Aldi is zich al aan het klaarmaken op een respons. Nee. Ik vind wel... Ah, ja, ik vind dat ze... Hij zat direct klaar. Nee. Wij hebben dan een keer mee gevoetbald, hè, met Celine en Michiel. Ja, ik vind dat top, mensen. Ik vind die super lief. Ik vind, kijk hoe wat die doen. Ja. Eerst en vooral. En die hebben het gewoon wereldwijd gemaakt. Celine en Michiel, die nemen met Mr. Beast video's op. Dat is crazy. Dus ik vind Dat het is wel echt iconisch iets duo. Ja, waar wij maar- als Belgen trots op mogen zijn. Maar de enige pushback die ik zou willen geven is... Ik denk voor het buitenland dat ze niet per se als duo meer worden gezien. Omdat Celine is wel een beetje... Celine is wel een naam op haarzelf aan het maken, snap je? Ja. Maar dat is toch ook omdat Michiel zich een beetje meer op de achtergrond signaleert. Ja, sowieso. Maar dus wij kennen... Maar ik denk niet dat Mr. Beast... Celine en Michiel als Celine en Michiel ziet. Wij zien die zo, maar wij die zo kennen. Maar ik denk dat hij gewoon Celine Dept kent. Mag ik nu iets zeggen? hij kent Michiel ook. Nee, ook zo is Michiel, maar... hij Snap je wat moet ik die bedoel? niet op zijn beeld hebben, dat is niet belangrijk. Ah, wel, Zou exact, hij en voilà, exact. de cameraman soms zijn? Of is dat een stoeme vraag? Ik denk dat hij creatief mee in het proces zit. En ook sowieso met de video's zelf. Hè, maar Ja, dat toch? Het is Celine is zo toch wel echt enorm aan het stijgen. hè. Maar, ik herhaal het nogmaals, ik vind het echt wel een duo waar wij als Belgen heel trots op mogen zijn. Ja. Dus ik zou misschien niet op S-tier zitten, maar ik zou wel zo A-tier zitten. Gaan ze ooit een pretpark krijgen? Ja, dat gaat nooit meer gebeuren, denk ik. Maar ik denk ook dat zij zoiets hebben... Fuck jullie België. We doen het wel in het buitenland. Daar vinden ze ons wel leuk. Ja, dat is waar. Ja. Ja, dat is gewoon de meest gesubscribede vrouw ter wereld. Ja, dat is juist. Dat is jammer, hè? Dat Gek, die, hè? dat Dat is die... juist. En ik vergeet altijd, maar mijn vriendin heeft in een film gespeeld met hun. En voilà, kijk. Ja, Celine Ja, en Michiel juist. moeten die wat beter omarmen terug. Vind ik ook. Dus Exact. we gaan ze op A zetten. Ja. Je, Ga ik je mee bent akkoord. hier welkom. Ja, wij vinden jou wel leuk. Kom maar. Jullie allebei. Oké, dan de volgende. Mario en Lorsel. Dat was is keigoed. Yoshi. Dat was Yoshi. Dat was Yoshi. Dat je Yoshi, dat was goed. Lorsel. Ja. Luigi. Mario. Mario. Ja, Luigi. dat is goed. Ja. Oké. Voor de mensen die niet weten wie Mario en Luigi is, dat zijn twee loodgieters, Ja. Italiaanse loodgieters. En ga ook ineens naar huis alsjeblieft, want je moet ze sowieso kennen. Je kent ze, ja. Iedereen Ja. kent Mario en Luigi of Mario Kart, whatever. Top. Maar ik zie ze niet echt 100% als een duo of zo. Maar ja, wel. Maar hey. nee, je speelt dat altijd alleen. Ik speel altijd Ja. met Mario. Ik ga alleen Peach redden. Waar was Luigi toen ik Peach redde toen ik Maar 12 was? Luigi zich voelen, Gerben. Altijd nummer 2. Altijd tweede keuze. En iedereen pakt die nummer aan. En hij gaat met Daarom alle staat de pluimen M gaan op zijn lopen. pet, hè, van loser. Ik dacht dat dat van Luigi was. Ja, dat kan ook. Kan ook wel Ja? gewoon. En de M van Mario is omgekeerd van winner dan of zo. Maar Ja, voilà. ik moet wel toegeven, op carnaval, met kinderen is dat wel een bekende look. Als duo. Maar dat is toch... Dat zou nu toch wel een keer de bekendste van heel de hoop kunnen zijn, Mario en Wow. Luigi. Maar ja, maar die hebben... Oké, die hebben één film nu samen. Terwijl alles wat hier nog tussen zit, zijn allemaal iconische duo's die van Ja. alles hebben meegemaakt, avonturen beleefd. Terwijl Mario en Luigi... Sorry, in mijn spel heeft Mario al dat spel alleen uitgespeeld. Luigi was daar niet. Maar kozen jullie echt Mario of Is jij broer of Luigi? zus? Mario? Ja, ik koos altijd Browser. Maar je kon niet Bowser zijn. Maar jij Bowser. praat over Bowser. Mario Kart. Ja. Ja, wij praten over Mario Bros. Ja, Mario. Ah ja, want daar was Bowser de slechtere kind groot. Ja. Juist. Ja, nee, maar dan zou ik inderdaad ook wel van de twee sowieso Mario kiezen. Ah wel, dus het is geen iconisch duo, eet hier.
Ja, ik ben altijd de kleine broer geweest, dus ik ben altijd Luigi geweest. Dus ik heb daar wel een affiliatie mee eigenlijk. Dat vind ik Ja, heel maar schoon. meer met Luigi dan met Mario dan weer. Eigenlijk wel, ja. Niet met het duo in Maar ook zijn- Mario is zo'n kleine vetzak. Wat snap je? Waar zou jij het Luigi willen is wel- zetten? Ik zou die waanzinnig... Ik zou die zelf S durven zetten. En dat is toch... Maar dat is het meest iconische duo op de tafel hier vandaag. het duo zelf is niet Mario duo, en Luigi. Daarom. Dat is toch... De duo is not doing. Ja, duo is dat Er doing. gaat geen week voorbij dat ik het niet aan Mario en Luigi pijs. Dat is hetzelfde als een pot duo choco kopen, maar dan toch alleen in het bruin gaan en alleen in het wit apart gaan. Dat vind ik Dat heel is wat schoon Mario gezegd. en Luigi is. Dat is... Maar zijn jullie allebei een echt kind of zo? Nee. Heb jij een broer en een zus? Of Ja, een zus? allebei. Heb je dan nooit met je broer of zus gespeeld, Mario Bros? Maar sowieso Ja, wel. wel, maar, dan... Ah wel, dan was dat toch wel Luigi? Ja, maar dat gebeurt minder. Begin je toch eens in de position switch? Je hebt er nooit in een film van gezien dat Ja, maar je... je speelt het dus toch met twee? Nee, nee, Luigi nee. is toch part of the story? Maar je hebt toch nooit in een film, of ja, ene film nu, waar dan Mario en Luigi de beste vrienden zijn en de hele tijd, oei, wij zijn een iconisch duo. Dat is er niet. Maar dat zijn broers. Ja, en dan? Dan moeten geen vrienden zijn, die zijn broers. Die moeten gewoon loodgieters Wat zijn. zeg jij? Ik vind eigenlijk... Ik zou hem ook op E hebben gezet. Ja. Maar omdat jij er bijna verliefd op bent eigenlijk, toen Ja, Maar die zijn gewoon Zet mega ik hem- iconisch. Zullen we dit doen? Oké, ik ben al blij dat ik ze één plaatsje naar boven Ah, kunnen zetten. Voilà. Dit is mijn favoriete duo. Voilà, dit is beter. mijn nummer 1 favoriete duo. Shrek en Donkey. 4 films, vol verhaallijn. Die zijn van de grootste haters naar elkaar, naar de Ja. beste vrienden gegaan. Die heeft kinderen gemaakt to met een lovers. draak. En we zijn nog altijd aan het praten over de beste film ever made. Sorry, ik vind dat wel. Shrek, Goeie film. beste film dat er Wil is. je een leuk weetje weten over Shrek? Shrek is van Pixar. Nee, DreamWorks. DreamWorks. Ah, wel. Dus DreamWorks was aan heel veel andere dingen bezig. En de animatoren die niet genoeg hun werk deden voor de interessante projecten van DreamWorks, die moesten naar Shrek gaan werken. En dat had een naam, dat heette To Be Shrek'd. En dat was zo'n ding op de animatorenstudio van, putain man, ik ben Shrek geweest. Hè. Dat was zo kut van, ik moet nu aan Shrek gaan werken. Ja, ik zweer het u. En dan is dat hun grootste hit ever geworden. Maar in het begin, toen ze bij Shrek 1 bezig waren, was het zo een B-filmpje dat ze zo snel wouden maken. En dan de animatoren die dan niet goed presteerden, moesten voor die Shrek gaan werken. En niemand vond dat leuk. Oh nee, Oh my ik ben God. geshrekt. Ja, To Be Shrek'd. Dat is echt een ding. Allee, maat. Ja, nee, ik heb eigenlijk altijd wel willen dromen om daar te mogen wonen. Er is dus ook In op die swamp. Airbnb een swamp, exact hetzelfde gemaakt als dat van Shrek, waar dat je kunt slapen. Dat is Airbnb, wel als je cool. dit ziet, we zijn met 3. Is de Alsjeblieft. swamp groot genoeg? Kom aan. Alsjeblieft. Maar dat is toch top? Je wordt wakker, je gaat in een modderbad, je laat een scheet op 5 bubbels omhoog, dan die toiletten stinkt daar naar de pest, Ja. maar dat maakt niet uit. En je- Poest je tanden met wormen. ja, maar dat is toch zalig? En je hebt je beste vriend, is een fucking ezel, dat is toch nice? Ja, dat is top eigenlijk. Hè. Shrek is Oh, zo... voor mij is S-tier, maar jullie mogen... Ook wat ze allemaal hebben meegemaakt. Hè. We zitten al aan Ja. film 4. 5 komt nu uit binnenkort. Volgend jaar, denk ik. In Londen is er zelfs een Shrek-winkel. Is dat echt? Dat is wel vrij Zeker cool. weten. Oké, again, advocaat van de duivel. Weet je waarom dat ik dat niet zo'n super iconisch duo vind? Omdat ik dat een iconisch trio vind. En ik vind nu wel dat we de glazen kat heel hard aan het doen zijn. Ja, oké, je hebt gelijk. Je hebt gelijk. Dat is toch iets anders. Maar Puss in Boots is part of the story for me, man. Ja, maar dat is ook de hond Ja, maar van die heeft de ook zijn duo. eigen film. Die heeft ook zijn eigen aandacht. Ja. Dat is zoals Mario en Dat is Luigi. wel waar. Mario heeft ook zijn eigen aandacht alleen. Dat Ja, is wel waar. En dat was sorry toch gezegd. goed. En die de laatste Puss in Boots film, dat was godverdomme een goede film. Dat is Hè? een goede film. Alright, dus. Zetten we hem op S-tier. Ik ben daar wel akkoord Ik mee. ook. Ik durf dat wel eens Van te mijn, doen. van mijn man. Yes! Woehoe! Shrek en Donkey. Echt. De volgende, Lilo en Stitch. Nooit een fan van Ik ben geweest. de live action gaan zien en ik moet zeggen, ik was dat verhaal helemaal vergeten. Wel goed verhaal eigenlijk, maar ik vind dat niet zo een... Ik vind dat een van de mindere van Disney, to be honest. Het is heel erg om te zeggen, hè, want ik weet dat er heel veel Lilo en Stitch fans zijn. big. Maar ik ben er nooit echt fan van geweest. Maar hebben jullie, by the way, dat gaat over alle zo live actions die nu worden gemaakt, hebben jullie ook die originele films gezien? ja, ooit. Ja, ja. Like zo Toen ik Bill and klein was. Bass live action, maar had je ook de Ja, ja. tekenfilm gezien en zo Ja, ja. Peter Pan en zo. Ja, oké. Wel, Lilo en Stitch, de tekenfilm, vond ik waanzinnig goed. Ik vond live dat mega action is cool. ook echt De live action heb ik ook gezien, ook op die première daar in Brussel. En ik vond die goed. Ik vond die keigoed. Ja, die Ik vond was goed gemaakt. Ja. Maar ik heb niet een... Maar niet crazy. Zeg maar, ik denk wel dat ik die kan nadoen. Maar ik weet het niet, zegt hij echte woorden of praat hij Ohana maar wat? betekent familie en familie... Ohana means family. Is dit die goed? Dat is best goed. Dat is heel Maar goed. zeg eens, wacht hè. Ohana means family.
Harmonies Family. Dat, Ja, exact. Ik dat vind dat is heel goed gedaan eigenlijk. Ja, lekker lekker. Crazy. Moest er nu een Stitch in plaats van een meeuwencompetitie zijn aan de kust? Ja, dan zou je wel meer geluk hebben. Ja, dat denk zou ik. ik wel... Dan zou je wel... dan zou ik winnen Dan eigenlijk. zou je winnen, denk ik. Oh, merci. Nee, Wat ik doen we vind ermee? wel Lilo en Stitch, ik vind het niet Ik vind een zo'n... C'tje. Ja, ik zou ze toch nog lager... Ik denk er niet zoveel van na. Ja, of oh, zo, dan vind ik per se. Mario en Luigi zelfs nog. Ik zou ze... Oh ja. Oh ja, we dat is zijn beter voor mij, agree maar- wel dat Mario en Luigi zijn iconischer dan Lilo en Stitch. Oké, fantastisch. Oké. Nu, Phineas en Ferb. Oh, dat lied, weet je dat nog? Er zijn 104 dagen zo'n vakantie Ja? tot de school weer. Dat vind ik top. Ja, Hoe toch? ging de rest ook alweer? Tot de school weer. Ik ga eens opzoeken, maar ik weet het wel nog. Zeg maar. Dat ga je We gaan het Gemini laten zien. Zou die dat kunnen Gemini, zingen voor wat is mij? Gemini? Hey Gemini, Oh. kan je het lied van Phineas en Ferb eens voor me opzetten? En die speelt dat gewoon af of wat? Die heeft dat al. Hier ze, YouTube. Kom. Er zijn 104 Ja, zomervakantie tot de school weer gaat beginnen. Maar het grootste probleem waar we nu eens mee zitten, is dat we iets moeten verzinnen. Bijvoorbeeld van een raket en baby verslaan. De Eiffeltoren op. Dingen bedenken die echt niet bestaan. We stoppen een aap in het soppen. Over de grond gaan. De wetenschappers staan op zoek naar... Iconisch wel eigenlijk, Weet hè? je wat zo iconisch is? Mensen die dat nooit hebben gekeken, kennen het ook helemaal van buiten. Dat is raar, hè? Hoe komt dat? Kijk, hè? Ah, wel, maar ik heb het eigenlijk niet zoveel gekeken voor een goed het liedje ken. En weet dat daar zijn theorieën over, hè, van dat programma. Dat het allemaal samenhoort en dat eigenlijk alleen echt zo dark-ass Zoals theories. de Simpsons eigenlijk. Ja, een beetje wel, maar De nog theorie anders. van het programma is eigenlijk dat die zus... Die altijd gek wordt, die Candace noemt Ja. ze. Die wordt altijd gek en die gaat er altijd die twee boys spoilen bij de ouders, bij de mama. En dan altijd, als die maat thuis komt, dan is daar ineens niks meer. Dan is alles wat die gebouwd hebben weg. Opgeruimd en dus, alles. wat is de theorie? Dat die zus zogezegd schizofreen is en dat alles wat je ziet in die reeks, Dat was het. dat zij haar dat allemaal inbeeldt. Dat is eigenlijk het verhaal van de... Nee. Dat die zus is eigenlijk gewoon helemaal paranoia. Helemaal wakko. Die is helemaal wakko. En eigenlijk Nee. zijn dat twee normale broers die niks raar doen. En die En zus- Doversmit. En Doversmit. Duistere no-productie. Wat was het nu alweer? Ah, en Perry het Vogelbekdier. Oh, Dat is wel top. Maar weet je wat ik wel heb met Phineas en Ferb? Ik heb er zo'n beetje een raar gevoel bij, want ik vond het eigenlijk geen leuke dag wanneer daar zijn uitzonden. Ik herinner mij dat vooral als de woensdagmiddag kwam je terug van school en dan stond dat als eerste op. Maar ik haat woensdagen. Waarom had jij als kind zijn Ik vond dat woensdag toch verschrikkelijk. fantastisch? Ik haatte woensdagen. Ik weet niet. Er was iets in die sfeer dat ik dat niet nice vond. Maar ik haatte Allee, woensdagen de niet, maar ik midweek. haatte het dat Phineas en Ferb op was, want ik vond die titelsong leuk, maar daar stopte het Daar ook. stond het, ja. Ik vond het niet zo een goed programma per se, Phineas en Ferb. Het was geen Timmy Turner. Nee. Want, het was, voilà. Of dingen. Ed en Eddie. Zo, Dat was ik echt heb mijn altijd in jeugd. mijn leven al zo'n kaakkraker. Plank. Plank ook, Dat heb ik fantastisch. zelf gehad naast mijn bed. Echt, Serieus? oh my. Dat Nee, is ik heb prinses, altijd maar dat is oké. zo'n kaakkraker willen eten. Zo'n gigantische fucking bol. Dat is zo... Ik wou een kaakkraker. Nee, zo van die gigantische... Kaakkraker. Nee, een kaakkraker. Dat is iets dat ze in het programma eten. Dat ze van gaat hun ze- kaken zo gigantisch worden van die snoepjes. Bon, geen echte fans. Ja, nee. Je gaat hem niet mogen verder laten articuleren. Nee. Maar dus, we zijn ermee akkoord dat Phineas en Ferb niet extreem scoort. Nee. Amai. Nee. Misschien hetzelfde als Lilo en Stitch? Ja. Dat vind ik wel oké. Ja, oké. Nu gaan we naar een enorm Oh. iconisch duo. Enorm iconisch. Samson Zeker. en Gert. Voor mij, Samson en Gert is wel echt... Die zijn goated. En je man. zegt ook niet meer Samson. Of je zegt ook niet meer echt Gert. Het is altijd Samson en Gert. Het is altijd Vind Samson ik. en Gert. Ik heb nog nooit, Nee. ik heb nog nooit gezegd Samson. Ik heb wel al gewoon Gert gezegd. Ja, maar dat is, Jill. dat is niet oké. Waarom doe je dat? Ik ga dan niet zeggen... Samson en Gert hebben allebei de helft van K3 liggen. Allee, Nee, ik vind het maar... dat is toch gewoon echt wel een persoonlijke victorie van hem of zo. Victor! Oh, damn. Ja, maar oké, maar als je Gert zegt, is het altijd Gert Verhulst. Snap je? Ja, dat is echt. Ik zeg ook altijd verhulst erachter. Gewoon Toch? omdat het... Maar gewoon Gert. Het is altijd Samson en Gert. Dat is waar. Maar we gaan het weer wel even hebben We're over overanalyzing Bobientje. Hoe ziet hij er nu eigenlijk uit? Het meeste wat we ooit van Bobientje hebben gezien zijn haar kijnkels eigenlijk.
Haar wat de hel is een kijkel? Dat zijn de enkels, maar dan dik. Bobientje is toch het hondje, hè? Ik ben opgezwollen. Wat? Bobientje is toch het hondje? Ah nee, Marlijneke haar enkels. Marlijneke haar enkels. Beetje het hondje, die was toch ook niet Ja, en ergens... Marlijneke is van Gert. Maar Bobientje is wel gezien geweest in shows en zo. Hè. Het is echt Marlijneke, Echt? Ah ja, het Marlijneke. liedje van Gert. Die is alleen tijdens het einde van een film, zag je die zo met haar hakken binnenwandelen. Dan moet dat toch een ferme madame zijn. Zo, hoe lang dat mij daar heeft op gesimpt, die Gert? Hé, maar dat is zot, Hey. hè? Je wilde toch weten hoe die eruit ziet? En die kwam moet. nog een keer langs. Die belde een keer. Ah, die belde wel af en toe. Marlijneke. Die belde wel af en Snapte? toe. Maar die kwam nog een keer langs. Snapte? Ik zag je dan mijn tijd ook wel hebben gezegd van, hier, stop het voor mij. Maar die praat toch wel? Marlijneke? Ja, die praat toch wel niet? Ik weet het niet. Je hoorde alleen zo... En weet je wat ik ook denk? Ofwel stopt er met erover te zagen, ofwel repareert je fucking bel. Het Snapte? werkt wel, hè? Hoezo hij werkt? Nee, het werkt wel, hè? Want ja, Ja, de bel niet, hè, maar ik bedoel het concept. het concept werkt, hè? Ja, dat is waar, maar je kunt hem ook gewoon repareren. Ik praat nu wel over het programma. Ja, Snapte? ja. Maar dus, iconisch zijn ze wel degelijk. Zeer iconisch. Ja. Letterlijk mijn jeugd. Dus voor mij mag het echt Ja. S-tier zijn. S-tier, geen Kun je, oké, je hebt hier al Stitch nagedaan, kun je Samson nadoen, Klee? Morgen. Ja. Ik denk zo stilletjes in mijn hoofdje zo. Maar die heeft wel op de maat. Van de Dat was super slecht. Oké, ik kan dus niet Samson nadoen. Damn. Dat was echt Dat verschrikkelijk was echt groot. gewoon kei slecht. Ik Oké. just kind of shocked myself there. Alright, next one. Barbie en Ken. Die ken ik niet. Ik zit hier wel precies naast Ken eigenlijk. Oh. Mag ik ook naast Ken precies? Nee. Dat zijn misschien mensen denken dat... Nee. Ah, jij mag dat zeggen. Ja, dat was- Ik wil ook liever Ken zijn dan Barbie. Ja, dat dacht is ik al wel. Ja, ik val op Barbies, dus ja. Ah ja, voilà, kijk. Ik ook. Ik val eigenlijk echt op Barbiekes. Ja, ik begrijp wel, ze. Ik dacht dat je op Spaanse vrouwen viel. Oh, wel, zijn toch Barbiekes? Dat denk ik. Barbiekes is voor mij gewoon echt Zo van die alles dat ik kan, maar poppetjes. poppemiekjes. Ah, zo. Echt. Oké. Haarkleur, huidskleur maakt me allemaal niet uit als het maar gewoon een poppemiek is. Wat vinden jullie van poppemie. Barbie en Ken? Vinden jullie dat een iconisch duo? Hebben jullie daar veel mee gehad in jullie jeugd? Nee. Ik keek alle Barbie-films, ik wel. Ja? Paard van... Het paard van... Opnieuw. Het paard. paard van Pegasus. Ah ja. Het paard van Pegasus. Ah, nee, ik was niet zo into Barbie als kind. Ik heb de Barbie-film gezien als volwassene met Margot Robbie en Ryan Gosling. Maar ik heb niet zo de Barbie-shows gezien vroeger. Waren die goed? Maar dat zijn tekenfilms, hè? Dat is wel I nice. know. Mijn zus keek die en ik keek af en toe een keer zo schuin mee, maar nooit echt naar gezien. Die verhalen waren wel goed of zo. Ik keek die ook altijd mee met mijn zus. Ja. Nee, mijn zus was nog niet geboren. Ik keek die zelf gewoon. Maar ik vond dat wel best goed, eigenlijk. Ja, maar voor alle Barbie-liefhebbers, er is zo één scène in een film dat ik nooit ga vergeten. En ik weet niet waarom, maar daardoor heb ik altijd zin om de najuin rauw te eten. Super random. Maar dat is een troll en die pakt die najuin. En dat ziet er zo lekker uit, maar ik lust helemaal geen najuin. Maar door die troll wil ik ajuin eten. Hoe lust je nu geen ajuin? Ja, ik Ajuin is vind dat veel lekker. werk in dingen. Enkel tussen met een burger, als het gebakken is. Ja, oké, snap ik wel. Maar rauw? Dan is dat, maar dan eet je ajuin, hè? Oh ja, niemand lust zo ajuin en Klee. Ajuin lust je in een pasta, in een burger. In Oh, een... ik eet wel Maar ook graag nee, rauw ajuin. rauwe ajuin maar en niet slaatje. alleen Nou, ajuin. wel, rauw ajuin. Sorry, maar prepareer met Rauw ajuin. ajuin Oh. tussen een... Ah, maar ja, again, tussen iets. Want als niet, dacht ik dat niet een appel eten of zo. En je spreekt hier over een mens met frikandel speciaal, hè? Hey, hebben jullie het hier ook zo warm ineens? Dat is door die nee. Barbie, hè? Verdoen. Ja, Barbie. ik krijg het hier ineens. Gloei heet. Je gezicht is kletsnat. Ja, Je zegt geglanst echt. Er jij koorts. ik weet het niet. Het wordt hier ineens heel warm. Ik heb... Toevallig een waaier hier. Hey, heeft er iemand hier een doekje voor mij? Wacht even, de studio. Dat is tegen uw tandscherven, Dat is echt- alsjeblieft. Zeg, die croissants van vorig Nasty. jaar liggen hier nog altijd onder de tafel. Hier wordt toch niet gekruist. Die croissant. Nieuw iconisch duo, Gerben en zijn zweetkussen. Amai, maar ja, die lampen hier, zeg, het wordt hier nogal warm. Oké, maar misschien is het door Barbie dat ik het een beetje warm krijg. Dat is Ja, ook wel... Ik denk het Ja. ook wel. Of Allee, Steffi voor- komt vandaag terug, misschien zet je al een beetje op Mee aan het voorhand zo, voorbereiden. ja. Allee, waar gaan we het zetten? Barbie en Ken. Ik vind ze wel heel iconisch. Ze Ik ook, zijn maar wel... ik vind zo een B. Een B? Een B is voor mij oké. Of een C. Oeh, De B wacht, van- kijk eens wat er nog komt. Een C misschien. C misschien. C misschien, hè? Ja, C. want er staan wel iconischer duo's tussen nog. Ja, gebeurt Oké, er niet? volgende. Safa Gerben, Maar heb nee, je, ben je oké? Ik ben niet goed aan het gaan. Ik krijg het hier ineens. Krijg ik hier een warmtestoot. Moet je wat water hebben? Ja, ik wil eigenlijk wel wat water. Water! Wil je wel of zo? Ja. Maar ik denk dat de volgende
u wel gaat kalmeren. Want dat is echt thuiskomen voor u, toch? Absoluut. Ash en Pikachu. Jullie ooit Pokémon gekeken? Oh, ik ben niet lesbisch genoeg, denk ik. What the fuck? Ik heb het ook nooit echt gekeken, maar ik heb Pokémon Go gespeeld als een freak. Ja, ik ook. Dat is leuk. Ik wist al die evoluties en zo. En ik wist toen nog hoe dat je Eevee moest noemen om een Vaporeon van te maken en al. Fantastisch vond ik dat spel. Maar speelt je dat nog altijd? Ik heb dat een jaar geleden nog eens gedownload omdat ik op vakantie was. Ik was van welke Pokémons genereren is gebeurd. Pikkelmons nog wel. Pikkelmons? Welke Pikkelmons gaan er en dan heb ik toch zo terug ik denk een klein jaar gespeeld. Oh, ik heb een Charizard gevonden. Was heel leuk. En dan heb ik toch terug. Maar daarvoor, vroeger als kind nooit gespeeld. Nee. De Pokémon-kaarten was wel een trend op onze school ook wel. Maar geen Nintendo-spelletjes? Nee. Ja, dit is voor mij mijn leven. Hè. Ik speel dit nog altijd wekelijks. Hè. Ik vind dat Op de Nintendo? Nee. Jawel. Damn. Echt waar? En wat is dat spel eigenlijk? Dus eigenlijk is dat spel... Is dat een open world game? Ja, dus je loopt rond met een manneken en je moet Pokémons vangen en je moet 8 gyms verslaan. Dat zijn dan zo andere tegenstanders die je dan moet verslaan. Dat is online, Ja. of niet? Nee, dat is echt gewoon een story mode. Hè. Dus Ah, je ja, speelt oké. dat helemaal uit. Je kiest welke Pokémons je vangt, je traint die, bladibladibla. Ja, dat is het. Maar ook nooit een serie gekeken. Nooit. Nee. Dus Ash en Pikachu zegt jullie niks. Maar ja, wel, Niks. tuurlijk wel. Ik ken Ash en ik ken Pikachu. Ja, Dat ik is- ook, maar of voor course. mij doet het niet. Ja, oké, maar dat doet u niks. Maar als ik u zeg van al die duo's, ik ken ze allemaal goed. Dit is niet omdat ik er fan van ben, by far het iconische duo. Die hebben legendarische Pokémons verslaan. Die hebben een avontuur door 8 eilanden samen besteed. Die hebben 30 jaar zijn die al Productie, samen. wilde je alsjeblieft even een romantische sound op Gerwe steken, alsjeblieft? Want- Mag ik het gewoon ergens zetten, want jullie gaan me niet serieus nemen. Hè? Maar je zegt, ik ben niet biased. Maar je bent super biased. Je bent er kei fan van. Maar weet je wat ik wel gewoon gek vind? Hoeveel geld dat je daarmee kunt verdienen. Dat snap ik niet. Geld? Door een kaart. Ah, Hoeveel ja. dat zo de... Ja. Ik snap dat echt niet. Ja, maar dat is bij alles. Hè. Dat is met van die munten ook. Hè. Dat is met van die... Allee, ja. Ja, weet je wat? Dat is gewoon rare items. Omdat je zo hard aan het zweten bent, wil ik u wel op je gemak stellen en het een beetje omhoog zetten, maar ik ben er gewoon niet zo'n fan van. Oké, waar wilt je het dan zetten? Voor u zal ik hem op B willen Ja, zetten. vind ik goed. Want Ik ben ook... Die best staat aan een ik mooie... wist dat ik niet hoger ging kunnen geraken, dus ik vind het goed dat jullie het zelf voorstellen. Oh my god, de volgende is 1, 2, 1, 2, 3. Samson en Marie. Wow. Waarom ken ik dat weer al niet? Mannetjes, maar jij... Maar ik ken Samson en Marie. Wat is dat lied? Ze hebben die ook nu een Maar ja, programma. dat is het lied van Wat Samson en hebben die nu Marie. ook een programma? Het is toch niet meer Samson Waar en hebben Gert? Dat die- bestaat niet meer. Hè? waar Hey, hebben die ook wake een up. programma? Hè. Ik dacht oprecht dat Samson en Marie gewoon voor de zaalshows was. Maar die hebben ook een programma nu. Maar sowieso. Oh my god. Zij is de opvolgster. Brandweerman Sam? Nu weet ik ook wel echt niet over Ja, wat die je... zit in dat programma, hè? Brandweerman Sam, die denk ik. Maar jij weet niet enkel van dat bestaan. Jij kijkt daar ook nog naar. Maar nee, ik heb dat wel een keer opgezocht. Ik wou weten van hoe ziet dat er nu uit. En ik ga eerlijk zijn... Meh. Ik dacht oprecht Wat dat, doe jij dat, niet dat ze de vergeten, hè? opvolger was gewoon voor de zaalshows. Ja, maar jij doet eens... En ik dacht ineens... Nee. Toen jij ineens een geit Ik nageven. vind Samson en Marie een beetje meh. Ik vind Marie niet meh, maar als je als kind is Samson en gewoon Gert niet- hebt gekend, Het is gewoon niet waar het geweest is. het hit niet op dezelfde manier. Maar misschien, dat is voor ons ook, hè, omdat wij nostalgisch ingesteld zijn en wij kennen Samson en Gert. Maar voor de kinderen die nu enkel Ja. Samson en Marie kennen, moet dat wel waarschijnlijk hetzelfde gevoel weergeven, denk ik. Dat heeft gewoon wat tijd nodig om ze terug in te settelen. Ik heb ze samen al wel zien optreden. En ik vind dat Marie dat wel echt heel goed Ik vind de Marie is daarvoor geboren, precies. Sowieso. Het voor mij lijkt alsof haar pa dat hele Studio 100 heeft uit de wereld Ja, gewoon gebracht. nice, hè. Allee, van dezelfde gezin. Dat is Zit echt- gewoon voor toen nice is, hè. Dat is geweldig, maar we kunnen ze Maar- niet ook op S zetten. Dat gaat Nee, dat nee, gaat nee, nee. Ze niet. zijn, Maar wel nee, minder dat helemaal niet. Ze zijn nu nog minder iconisch dan Samson en Gert. Maar wie weet ooit... Wie weet ooit... Ik vind hem iets eigenlijk hetzelfde als Mario en Luigi. Vind ik. meer. D-tier. Ja, sorry, maar ik heb daar geen affiniteit mee of zo. Ja, dat is dan wel echt enkel aan onszelf gedacht, maar... Ja, ik Hebben snap jullie het daar wel. nu echt... Gaan jullie bijvoorbeeld hetzelfde doen als Ash en Pikachu, snap je? Ash en Pikachu. Ash? Zeg dat jij? Nee, Ash. Ash. Ash en Pikachu. Praat hier ook niet zo? Ash en Pikachu. Nee, dat praten die niet. Oh. Nee, Pikachu zegt pika, pika, pika. En dan ontploft hij. Ja, die ontploft Dat is mega niet echt, nice. hè. Die ontploft niet. Ongeveer. Nee, maar dat is niet waar. Ik wil het niet meer hebben over Oké, Pokémon. waar gaan we zitten? Op D, bij Mario en Luigi. Ga ik mee akkoord. Maar dat is niks naar Marie persoonlijk. Ze doet dat heel goed. Ik doe dat heel goed.
Wij hebben er geen, dat moeilijk woord wat ik net zei, affiniteit mee. Affiniteit wat dan? Nou, wel, ik weet, ofwel is Affiniteit. het affiniteit, ofwel is het affiniteit, of is het affiliatie. Nee, affiniteit. 100% affiniteit. Affiniteit. Maar jij zet er ineens een R bij. Affiniteit. Nee, afferniteit, zegt hij. Met het E er ook nog. Affiniteit. Affiniteit. Precies een gerecht. Ik weet niet wat. Harry Potter spreuk. Ja. Oh, ik wil gewoon graag dat de deur hier terug open gaat om niet meer aan te sterven. Bon, de allerlaatste en misschien ook wel de allericonischste, SpongeBob en Patrick. Nee, echt. Ik vind... I'm just gonna say it. Nee, dat is niet waar. Ik ging echt balletjes zeggen. Ik ging zeggen, ik vind SpongeBob en Gary dan nog iconischer. Maar nee, SpongeBob en Patrick zijn wel gewoon iconischer dan... Ja, toch wel vrij iconisch. Voor mij is dat hetzelfde als Mario en Luigi. Zij zitten bij mij op dezelfde golflengte, to be honest. Dat is ja, ik vind het een heel moeilijke man. Maar je hebt je avonturen van gezien samen. Oeps, tartaarsaus. Die mannen hebben kwallen gevangen. Nee. Ze met Kwallenvissen, bro. Die mannen hebben kwallen in hun oogdagen. Er was geen kwal veilig. Ja, maar niet genoeg, want In ze zijn Bikini er nog. Bottom. Alblieft? Ja, ze hebben niet genoeg gevangen, want ze zijn er nog. Dat is ook wel raar. Ik vind nog altijd niet goed aan te hebben. Maar wie kent jij dat in een ananas en onder een steen woont? Want dat is Patrick zijn huis, dat is gewoon een steen. Hè? Allee. Maar een steen met een gat eronder, hè? Was sommige afleveringen wel en sommige afleveringen niet. Daar zijn ze inconsistent over. Ja, en ook, dat was altijd andere... Die veranderde zijn living altijd en zo, want dat was in zand. En soms was dat precies de gigantischste steen en gat ooit. Ja. En soms was dat echt precies mini. Ja, ze zijn daar inconsistent in geweest. Maar ook SpongeBob zijn huis, juist hetzelfde. Hè? Die zijn Ja, kamer ja. leek even groot als die hele ananas. Hè? Het enige wat consistent bleef, was zijn wekker. Met de gigantische hoorn in zijn bakjes. Ja, maar sorry, maar die Vond ik zo wekker goed. ziet er even groot uit als die ananas. Dat kan niet. Niks klopt in dat programma. Heb jij nooit SpongeBob gezien, Klee? Wat? Ja, maar sorry, ik heb er echt niks mee. Hoe kunnen we Ik niks vind met echt- SpongeBob hebben? Het enige dat ik zou willen is die burger eens proeven. Die zien er heel lekker uit. Wat weet je hoe hem heet? Krabburger. In het Engels? Crabburger. Krabby Patty. Krabby Patty, ja. Krabby Patty. Weet je wat het geheim is van de Krabby Patty? Zeg eens. Ja, dat de patty van krab is gemaakt. Oh my god, Mr. Krabs. Mr. Krabs eet zijn eigen soort. En Wat? daarom is dat zo'n geheim. Voilà. Oh my god. Is dat zo'n geld Het vleesje is een krab. Ah ja, de Krabby Patty. Ah ja. Oei, Daarmee dat dat is ze heel goed is. speciaal. Ik weet niet of Ook dit waar is, hè, bij maar ik heb welk- daar ooit zo'n theorie Met van welk gezien. beest heeft Mr. Krabs liggen poepen Om daar een walvis om uit daar te een walvis als dochter te krijgen? Dat moet je mij een keer uitleggen. Hoe kan dat? Dat moet je mij een keer uitleggen. Hoe krijgt is dat een krab of een kreeft? Dat is een kreeft. Dat is Nee, een krab, denk ik. Dat is Nee, een dat is krab. wel een kreeft. Maar die loopt niet zo. Een En krab krabben is- lopen ja, schuin krabben uit. lopen- hij krab- Maar, ja, dat is waarom... Dat is, like, al de rest van SpongeBob is super realistisch. Dat is waarop we ze gaan judgen. Die eekhoorn heeft wel een helm op. Maar was dat niet anders de kan die knapste? niet Was dat uit. niet de poppemie, de eekhoorn? Nee, Sally is Nee, super Sally. chic. Super, Ja, super Dat is zo'n cool. Sally. wetenschapster. Ah ja, Voilà. Maar Je bent Pearl, echt niet mee. Pearl is de Poppamine. Dat is de dochter van Mr. Krabs, maar dat is een fucking walvis. En dat is... Ja, allee. wauw. Die haar pa is een krab. Waarom is geen potvis? Verdomme, hè. Snap je hem niet? Omdat dan kun jij ze daten. Oh, ja, sowieso. Maar. Ah, voilà. Ik had hem door. We hadden hem door. Maar ja, voor mij is hem gewoon niet echt heel hoog. Maar ja, Oei, wat doen we hiermee? Ik zou die wel... Op ongeveer dezelfde hoogte als Barbie en Ken, wil ik. Ja, wil dat vind dat ik vind ik zo oké. zetten. Ja, Dat vind ik zeker oké. oké, maar SpongeBob dan en zijn we Patrick. er. Maar wacht. We zijn natuurlijk nog een duo vergeten. Gerben en Steffi, sorry. Bro, dit gaan we niet doen. Dit gaan we niet. Gerben en Ik Steffi. vind dat ook wel echt een legendarisch duo. Maar what the fuck? Ja. Ik zeg ook heel vaak gewoon... Dat is niet gewoon een dat- uitspraak. Dat is een woord op zich, Gerben en Steffi. Ik Snap je? Dat, is mispreek geen, mij dat, is vaak. geen, dat zijn geen twee namen. Dat is gewoon Gerben en Steffi. Ik zeg vaak Snap je? Stefan en Gerby. Oh, maar dat doet iedereen. Hoezo kan dat Ik zo? heb daar echt veel voor. Iedereen die ons voor de eerste Stefan ziet... en Gerby. Ja, Stefan en Gerby, maar dat doen keiveel mensen. Waarom? Ik weet niet, ik heb daar echt veel voor. Maar hè? Maar wel iconisch aan jullie twee, zeg. Allee dan, dat. In- Merci, in waar de zou ik mij leven- dan plaatsen met Steffi? Ik zou op F zetten. De helft van de Xander Rijkens en Zaalshow gingen voor jullie. Ah, dat is wel waar. Xander Rijken, als je ons nog eens nodig hebt deze jaar, belt. Nee, jullie zijn sowieso S-tier. 100%. Ja? Jullie zijn S. De S van Steffi. De S van Steffi en Gerben. Ja. Stefan en Gerby. Het is wel Gerben en Steffi, het is nooit Steffi en Gerben geweest. Ja, het is wel echt Gerben. Dank is wel voor mijn ego, dat is wel belangrijk Ja. dat het blijft Gerben en Steffi en niet Steffi en Gerben. Je moet de benadrukking op de eerste... Gerben en Steffi. Ja, zeker ook klemtoon leggen op de eerste naam. Oké, fantastisch. Nog eens één keer?
Gerben en Steffi. Ja, dat vind ik... Ik zal wel een beetje pauze houden. Ik zal zeggen Gerben en Steffi. dat vind ik top. Voilà. Voilà. Dan hebben we onze iconische duo's op S-tier, ikzelf en Steffi. Samson en Gert en Shrek en Donkey. Op A-tier Celine en Michiel. Op B-tier Ash en Pikachu. Op C-tier Barbie en Ken. En ook SpongeBob en Patrick. Op D-tier Mario en Luigi en Samson en Marie. Op E-tier Lilo en Stitch, sorry. En Phineas en Ferb. En op F-tier staat er niks. We zijn lief geweest vandaag. Ja, Clementine en Milan zou ook wel op F-tier zijn. Ik ben akkoord, ja. Voilà. Wilt iemand anders eens de podcast eindigen? Wie wil Oh my het God, mag ik? afsluiten? Ja, jij moogt. Doet geen maar. Bedankt om te kijken. Dit was weer een leuke podcast. Of luisteren, hè, Milan, alsjeblieft. Ja, bedankt om te kijken. Hou je het weer fout Ja, aan, maar kom echt Clementine waar. van Dankjewel om te luisteren of te kijken natuurlijk. En vond je het interessant? En wilt je nog een ander topic? Stuur het dan of course naar ons door. En wie weet behandelen wij jouw topic de volgende keer. Fijne dag nog. Salutjes. Bye bye. Allee, Milan, nu mocht jij. Zet snel de camera's uit, dan gaat Milan nu. Q. Q Music.